2, 1, go! In het kader van de Sportweek had het Rijland College een sportieve activiteit. Om 8:30 werd er vrijdagochtend afgetrapt met de Stair Climb Challenge. De klassen stonden trappelend van ongeduld klaar voor het startschot. Gymleraar Jos Albers legt uit waarom de middelbare school meedoet aan deze challenge. Nou, het is belangrijk dat de jeugd natuurlijk wat meer gaat bewegen, want we merken dat er steeds minder bewogen wordt. En dit is op een leuke manier de kinderen activeren om lekker in beweging te zijn. En is het dan nodig hier op het Rijland? Nou, nodig weet ik niet, maar bij sommige kinderen kan het geen kwaad om wat meer te bewegen, denk ik. De bedoeling is dat de leerlingen per klas de snelste tijd neerzetten. En dat was voor sommigen flink afzien. Hoe vond je het gaan? Ja, goed op zich. Het is best lastig, omdat het zijn nogal veel traders. Nou, ja, het ging niet zo heel snel voor mij. Vermoeiend, maar ook, ja, ik deed best wel snel. Vond je het zwaar? Wel een beetje, je wilt heel snel gaan, maar ja. Niet zo erg. Ja, best wel. Ja, valt mee. Vind je dat het goed gaat vandaag? Ja, tot nu toe wel. De kinderen zijn heel enthousiast en er wordt fanatiek gestreden. Ook de leraren hielden onderling een competitie. Albers gaat zijn best doen om de rest te verslaan. Ik ga nog wel een keer proberen de tijd neer te zetten. Meneer Drabbels, een collega van mij, heeft net een zeer snelle tijd neergezet. Dus het streven is wel om even die tijd nog te verbreken. Wat vind je van de challenge? Ik vind het een hele leuke challenge, gewoon omdat het de hele klas is. De leerlingen zijn enthousiast over deze actie. Een reden voor het Rijland om het vaker te organiseren? Ja, we zullen straks even gaan evalueren met onze sectie. Kijken of dit leuk is, ook met de directie, wat zij ervan vinden. En mijn eerste indruk is in ieder geval dat het heel goed is, dus ik sluit het niet uit of volgend jaar wel meedoen. En een challenge zou natuurlijk geen challenge zijn als er geen prijs gewonnen kon worden. De snelste klas van het Rijland College wordt automatisch genomineerd voor een toffe landelijke prijs. De snelste klas kan sowieso meedingen naar een dagje Walibi Flevoland. En denk je dat je klas gaat winnen? Ik weet niet. Denk je niet? Nee? Hoop het. Nou, ik weet niet, het ligt van de klas aan, ja. Ik weet nog niet, het was een beetje het begin dus. Dat weet ik niet, maar ik heb hoop. Ik hoop dat we gaan winnen. Waarom heb je hoop? We hebben wel snelle mensen in onze klas. Nou, ja. Ja, Waarom denk je dat? omdat we heel snel waren. Kom op, ga door! Goed zo! Laatste trapje omhoog.